Ja! Lopen we weer handjes! Action is easy play. Alle komt op verkomt, bring niet wat je goede. Het ziet aan de stappen, van hun en de goede. Klinkt dat die hebben niet, dit is niet. Die hart worden, ja la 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 la. Blauw. La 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 la. Ja la. Superclub! La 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 la. La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. La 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 la. Klap in je handjes. Lekker huilen neer in hand. Alle komt op het komt. Wie wat de goeie komt. Hij ziet aan de stappen. Van een nek en weer op het